Vicurie wil een nieuwe ziekenhuisvoorziening bouwen in Venray. En daarvoor werd donderdag samen met de gemeente Venray een intentieovereenkomst ondertekend. Onderdeel van de studie is dat de Wiehe in Venray wordt onderzocht als mogelijke nieuwbouwlocatie. Het huidige gebouw van Vicurie is volgens de directie van het ziekenhuis niet meer van deze tijd. Omdat wij weliswaar een prachtig ziekenhuis hebben, het oude Elisabeth ziekenhuis is dat nog, hier in Venray. Maar dat is inmiddels wel een gebouw wat gedateerd is. We houden het technisch verder op orde, maar het voldoet bijvoorbeeld energietechnisch niet aan de normen die je wel zou moeten hanteren op dit moment. Dus we willen een nieuwe plek. En bij voorkeur een plek dicht bij alle andere zorglocaties, andere zorgvoorzieningen. Zoals huisartsen, de ambulance. En die zitten aan de Wiehe. Vicurie gaat voor een moderne, nieuwe ziekenhuisvoorziening. Wat we op dit moment zeker kunnen zeggen is dat er op de nieuwe ziekenhuislocatie polyklinieken blijven. Dus als je voor de polykliniek naar de internist of de neuroloog of de longarts moet, dan kun je gewoon ook op de nieuwe locatie straks terecht, net zoals nu. Als je bloed moet prikken of je moet voor een bepaald onderzoek, wat je nu in Venray hebt, een diagnostisch onderzoek naar het ziekenhuis, naar Vicurie, dan kun je straks ook op die nieuwe locatie terecht. Bijvoorbeeld voor radiologisch onderzoek, een MRI-scan of een CT-scan. Daar lopen we eigenlijk al een beetje op de feiten vooruit op dit moment, want we hebben zojuist een investeringsbesluit van 1,7 miljoen genomen om een nieuwe MRI en een nieuwe CT nu al aan te gaan schaffen en in onze oudbouw te zetten. En die apparaten gaan straks mee naar de nieuwbouw. Dus die zaken, daarvan weten we nu al zeker dat die nu in de nieuwbouw komen. En wat we zeker weten is dat de dialyseafdeling van de oudbouw zeker ook mee gaat naar de nieuwbouw. Die mensen moeten vaak 3 keer per week lang aan de dialyse liggen. En dat is zorg die je zoveel mogelijk dichtbij wil, maar ook moet houden. De gemeente Venray werkt graag mee aan de studie naar een nieuwe locatie voor een nieuw te bouwen ziekenhuis. Het is heel belangrijk dat wij een ziekenhuisvoorziening dichtbij en zo toegankelijk mogelijk kunnen blijven behouden voor Venray en haar inwoners en ook de omliggende gemeenten. In een haalbaarheidsonderzoek van de Vicurie en de gemeente Venray wordt getoetst of een nieuw te bouwen ziekenhuisvoorziening op deze voorkeurslocatie wel mogelijk is. De verenigingen die gebruik maken van het sportveld op de beoogde locatie naast de Wiehof zijn geïnformeerd over het plan. Zij zijn voor de persconferentie ook ingelicht over deze intentieovereenkomst en wat de locatie gaat worden en wat het ook voor gevolgen gaat hebben voor de sportclubs is allemaal onderdeel van het haalbaarheidsonderzoek en zal zeker worden meegenomen. De haalbaarheidsstudie moet binnen 6 maanden zijn afgerond en dan moet duidelijk zijn of de Wiehe een geschikte locatie is voor het nieuwe ziekenhuis.